harde boer, dat is wel vies, hè? Ja, een harde boer, dat is wel vies. Maar wat is een boer eigenlijk? Boer is eigenlijk het geluid wat je maakt als lucht vanuit je maag via je slokdarm naar boven komt en uit je mond komt. Waar komt die lucht dan vandaan? En die lucht ontstaat doordat er bij de spijsvertering gassen ontstaan. Eigenlijk zoiets als scheetjes. Ja, het is wel dezelfde lucht, alleen zit die lucht al in je dikke darm. En komt het eruit als een scheet. Hey, en heeft wat je eet daar nog invloed op? Jazeker. Ja, denk maar aan uien, kool, knoflook. Ja, en frisdrank waar koolzuur in zit. Zo. Sorry. Hey, en ik ken mensen die kunnen dat dus ook zonder iets te eten of te drinken. Hoe kan dat dan? Ja, dat komt weer omdat ze dan lucht inslikken. En dat noem je ook wel aerofagie. Eigenlijk is het dus gewoon heel chic, aerofagie. Ja, nou, hier in Nederland natuurlijk niet. Maar in China, als je na het eten een boer laat, dan laat je aan de kok zien dat het lekker was.